President Boutersen beëdigt ambassadeurs en ontvangt geloofsbrieven. President Desiree Delano Boutersen heeft Gardelito Hiwaki en Ibu Jones beëdigd tot gevolmachtigde ambassadeurs van de Republiek Suriname voor respectievelijk de Republiek Servië en de Coöperatieve Republiek Guyana. De beëdiging heeft plaatsgevonden op woensdag 10 april in het Presidentieel Paleis. Met deze landen onderhouden wij reeds decennia lang diplomatieke betrekkingen en met uw beëdiging wordt een hernieuwde impuls gegeven die zal leiden tot de verdere uitvoering van gemaakte afspraken tussen Suriname en deze landen. Aldus president Boutersen die de nieuwbakken ambassadeurs toesprak. De president heeft de ambassadeurs op het hart gedrukt zich sterk te maken voor het aantrekken van buitenlandse investeringen die bijdragen aan het realiseren van de nationale ontwikkelingsdoelen. Het vervolg van dit bericht kunt u lezen op www.deboodschap.today.